Gerard Joling, 63, en Gordon, 55, staan bekend als de water en vuur van de showbiz, waarbij ze al jarenlang modder naar elkaar gooien. Echter, Gerard lijkt nu een punt te zetten achter deze veten. In de 538-ochtendshow belooft hij plechtig om nooit meer de naam van Gordon uit te spreken. Tijdens een telefonisch gesprek in het radioprogramma wordt Gerard geconfronteerd met de voortdurende steken over en weer tussen hem en Gordon. Gerard maakt nog een lichte plaagstoot over het aantal streams van Gordes nieuwe nummer, maar daarna verklaart hij resoluut dat hij genoeg heeft van het constante geruzie. Ik ben dat gezeur zo ongelooflijk zat met die Gorde. Weet je wat ik nu doe? Ik beloof plechtig om nooit meer zijn naam uit te spreken en eigenlijk helemaal niets meer over die man te zeggen. Ik wens Gorde gewoon heel veel succes. Gerard benadrukt dat hij denkt dat dit de beste aanpak is. Het is ook de enige in heel Nederland waar dit soort dingen mee gebeuren. Ik heb met totaal niemand problemen. Alleen hoor ik af en toe iets uit die hoek. En ik roep zelf natuurlijk ook wel eens wat: laten we eerlijk zijn. Maar laat het gewoon gaan. Gordes comeback met een nieuw album heeft veel aandacht getrokken, maar ook kritiek opgeroepen. Gerard lijkt echter vastbesloten om afstand te nemen van de constante rivaliteit en wenst Gordes simpelweg veel succes.